Hallo kijkers, van Simon en van Shine Sprite. Hey! Yo! We zijn weer terug met Golf With Your Friends. Maar dan inderdaad. Friends. Maar dan met één friend. En Milan wou de golf, de space map gaan doen. Ja, ik ben heel erg benieuwd wat... Oh, ik heb nu al gefaald. Ja, dat heb ik dus ook. Je was niet de enige. En ik heb een cosmetic aan. Oh, ja, ik zie het. Ik heb het als beuken natuurlijk weer aangezet. Nou, had je iets anders verwacht? Nee, ik had niks anders verwacht, maar ik stel wel voor. Kaboom. Ja. Jammer. Net te sterk. Ik heb mijn eigen kracht niet. Voor de mensen thuis, mijn mic is nu wel goed. Hey. Het staat 1-1 na de vorige keer. En ja. Dus... Mijn taak om... Oh, what the fuck? 2-1 te maken. Ja, dat is magnetisch of zoiets. Ja. Oh jee. Een flinke beuk geven. Oh, ja, nee. Ik was gelukkig op tijd. Er wordt nog echt een ding met aan de zijkant. Ja. No. Dit wordt spannend. Dit wordt spannend. Ik heb moet dat je daar naar boven? De buis moeten. Ja. Ik heb de buis gemist. Het is mij ook niet gelukt om de buis te raken. Het is me gelukt. Mij ook. Maar de vraag is welke buis moeten we hebben? Jij dit is de goede buis. ik vind het niet meer leuk. Ik vind het prachtig. Maar het zegt niks. Het zegt niks. Nee, dat is waar. Het staat pas 2 punten verschil. Mijn mad skills gebruik. Maar dan kan dit horen een simpele baan te zijn. Dus om hier achter te staan... geen goed gevoel. Ja, hoort de Space Station simpel te zijn? Nee, volgens mij niet. Ik weet niet of ik deze heb gespeeld, en anders was het echt heel lang geleden. Nou, er is dus een avond geweest dat ik niks te doen had, en die zijn zeldzaam. Toen heb ik een potje op Haunted gespeeld. Ja. En een potje, die was echt heel kut. Oh, Worms. Oh, ja, die is kut, maar die is wel leuk. De jetpack ook. Ja. Vooral die jetpack vond ik kut. Ja, snap ik. Oh. Wat een faal. Ah! Stop. Oh, ik werd geplet. Nee. Nee, ik had hem bijna 2 keer erin. Ik heb het net gepest. Wauw. Nee, ik had wel dat ik eerst tegen het ding kwam dat naar beneden ging. Jij gaat heel veel punten scoren. Ja, dat zie ik. Je kan er ook omheen, Milan. Ja, ik Milani. Weet het, maar ik vertik dat. Dit is toch niet eerlijk? Nou, je moet het goed timen. Ik had geluk ermee. Ik weet niet bij hoeveel hij automatisch stopt. Ik denk weer bij 7. Nee, bij 14 toch was de vorige keer. Was het 14 per hol? Ja. Echt? Was het zo hoog? Misschien ligt het ook wel aan de baan. Ik weet het niet zeker. Ah, wat zuur is dit. Oh nee, ik heb te veel gegolfd in het echt. Dat moet het zijn. Dat was het 7. Ja. What the fuck? Kan je in het water? Ja, volgens mij blijf je drijven. En dan kun je ook springen. Door je knop in te drukken. Aha. Deze sprong is niet leuk. Jo. Maar ik heb hem wel. Ik heb nu punten verdiend. Ik loop in. Nou, je stond al voor, ik weet het niet. Oh, mooi. Echt in één keer weg door die ene baan. Ja, ik denk niet dat je daarin moet. Nee, je moet niet in de zwarte gaten, heb ik al gezien. Gebaseerd op... Hole in one, baby. Hole in one, baby! Oh! Ja, ik had niet eerst moeten gaan. Hier, prestaties. Getting good. Oh, die dingen haat ik nu voor altijd. Snap ik. Wat is er nog een? Oh, je hebt echt bijna hetzelfde gedaan als mij. Ik zit op de lopende band nu. Oh, die lopende band, die loopt niet. Oh, blijf staan. Nee! Kutzooi, wauw. Oh, ik kwam net tegen de lopende band aan. Anders was ik ook erdoor geweest. En ik heb... Oh! Ik
kon voorbij vliegen, maar hij kan één de beste zijn. Oh, het begint nu al. Oh! Je stond er zo goed voor, en in één keer... Ja. Toen kwamen de praatjes van mij en... ja. Oh! Sterk. Ja, maar ik heb bedoel, als ik te zacht doe, dan krijg je dat gezeik. Ja, maar je moet wel een goede middenweg vinden. Je moet gewoon... kalm, zen, meditatie. Ik kan een meditatie geluid maken als je erbij komt. Kijk, en nu lig je er mooi voor. Je gaat... Ja, nu lukt het je. Nu lukt het je. Ja, daar heb ik helemaal niks aan. Hoe ga ik dit toch ooit goed maken, jongens? Ja, ik moet gewoon een half viertje doen. Dat... Huh? Oh, ik had heel verwacht dat het heel anders zou werken. Er kwam ineens een lucht uit. Ja, ik wist dat er lucht uit kwam, maar ik dacht dat hij mij ook verder zou blazen. Maar dat valt... Hier, what the fuck? Er gebeurt gewoon niks. Ik heb nu al 2 keer gepest. Ja, wat een kutbaan. Ja, waarom denk je dat ik dacht, waarom wil je deze doen? Ja, omdat ik de banen niet ken, weet je nog? Ja, dat snap ik. Dat wil je met deze map denk ik liever net zo houden dat je ze niet kent. Ja, dat is nou te laat. Maar heb je maar een hol? Maar is deze hol een wand, zeg maar, te halen? Dat lijkt me... Godverdomme! Wij zitten ergens anders ook een boost platform waar je naar boven kunt blazen. Denk ik. Ja, volgens... Ja, deze kan je in één keer doen. Als je weet waar je moet zijn. Wat een kut level zeg. Je hebt hem zelf uitgekozen. Maar je komt er wel. Nu de tuin goed zijn. Hoppa! Hoppa! Ja, als ik nog mag. Ja, ik mag. 12 strokes, kaboom! Kaboom! Nou, je had hem ook een 9. Je had hem ook dat ging niet heel best. Ik was gewoon vrij snel langs het begin. Dit is voor mij echt geluk hebben. Oh, dat ging iets te zacht. Oeps. Ik maak dezelfde fout. Sommige banen kun je gewoon heel sneaky opzij drukken. Dit was weer te hard. Waar je moet komen. Nou. Ik land wel op de baan, maar niet in de baan. Hoppa, oh. Dankjewel, Milan. Dankjewel. Oh, dat heeft niet heel veel geholpen. Maakt het uit welke kant ik op schiet? Ja. Ik heb maar iets gedaan. Wat een level. Hey, wat? Je hebt zo'n vuile bitch. Ik heb maar ik heb het helemaal naar voren geholpen. Nu kom ik helemaal hier. Nee. Oh, waar ben je nu dan? Ja, ik moest helemaal weer terug waar ik net was. Nice. Oh, als je nog niet stil lag, zeker. Denk ik. Ja, je lag niet stil en ik heb weer de map gegooid. Prachtig. Wauw. Ja. Zo vals ben ik. In het begin ging het beter voor jou. Joh. Dit wordt denk ik voor jou zo'n... Oh, dat is niet zo heel aardig. In het begin leek je nog zo zelfverzekerd. Wacht, waar moeten we heen? Oh, daar moeten we heen. Omhoog. Oh, dat had ik niet helemaal door hoe dat in elkaar zat. Je had ook... Oh, wacht, dan ben ik... Huh, ben ik dat zo... Ik snap echt niet van wat mijn bal doet. Ik was jou aan het spek... Nee! Ik ben weer beneden, Milan. Ik dacht ik het heel slim doen, maar toen sloeg ik te zacht. Dan was je niet heel slim. Nee, dat was niet heel slim.
dom kun je zelfs zeggen. Dom en stom. Volgens Sander ben je dan niet zo'n slimpie. Nee, dan ben je niet zo'n slimpie. Je zit pas op 4 slagen? Ja, maar ik ben nog niet hierdoor geneid. Oh! Ja. Ik wou dus met die ramp naar boven gaan, overheen, maar ja. Ik weet niet hoe jij deze deed. Wat is jouw tactiek bij deze? Door die black holes. Ah, wel. Oké, respectabel. Kut. Oh nee, ga naar omhoog, Oh! Wat een kut level. Jezus. Het is ook de laatste keer dat ik deze doe. Hé, mijn camera. Ja, ik zie nu niet wat er gebeurt. Oh, dat kostte een slag. Wauw. Ja, ik ben er. Ik ben helemaal klaar. Ik had pas een mooie map gedaan. Ik heb gewoon een heel stuk geskipt. Moet je ook doen. Je doet be skipping? Ik heb hem. Ja. Dus ik, timing moet goed zijn. Volgens mij. Oh, laat me dat. Laat me, de timing kon beter deze zijn skip? Zelfs. Dat is waar je skip. Waar is de Milan? Je kan het zo halen. Ik ging via boven namelijk. Oh, net lukte me. Net kwam ik er. Ik ging gewoon op de buis heen. Ik ben er helemaal klaar mee. Zo meteen doen we een leuker level. Ja. Oh. Dat lijkt me een heel goed idee. Dan moet jij er een kiezen, want jij weet misschien wel welke levels leuk zijn. Ja. Maar ik weet nu ook welke levels je hebt geoefend. Ja, dat klopt. Maar ik wil Worms nooit meer doen. Ik vind Worms best wel leuk, namelijk. Oh nee, ik vind Worms echt heel kut. Jij hebt het toch ook, heb jij het wel gehaald of niet? Ik heb gewoon een map gedaan. Ik word. Nou, ik kom wel voorbij. Welke kant is het goal op? Oh, ja, voor de verkeerde kant op gaan. Dat zou een beetje zonde zijn. Voor de mensen thuis? Ik ben boos. Hoi boos, ik ben Simon. Dat is echt een Sander antwoord. Ja, maar het is een Simon antwoord. En ik lach stil. Nee hoor, ik verpest het weer. Dit wordt weer een veertientje voor mij. Oh. Ik geloof ja, niet. Ja, of dat al is. Geloof je ook in jezelf? Nee. Hoe komt dat? Jeugdtrauma's? Nee. Oh, die mogen niet om lachen, denk ik. Dan is het straks is het zijn wel een keer relateerbaar namelijk. Want, ja. Ja. Milan, ben je nog bij het begin? Ja. Ik heb gewoon één keer er voorbij geschoten. Ja, wrijf hem maar. Waarom doe jij dat ook niet, wou je dat zeggen? Ja. Hé, hey, het lukte! Mijn laatste slag. Nu ben ik af, als het goed is. Ja. Yeah. Oh. Close. Je moet het wel erg gepest om nu nog te verliezen. Wat heeft een blad te maken met spaceship of zo? Moet spaceship per se metaal zijn? Ja. Oké. Okay. Dat is aan de kant. Dit was het vast niet. Oh! Ik had hier een omweg wel bijna bij de hol. Soms is mijn kijk, komt ook in de buurt iets van het hol, zie ik. Oh, fuck. Ah, dit was een pure gokken. Ja. Jij was ook niet heel blij? Nee. Wow, en dat deed ik zo zacht en dan krijg je nog dat gezeik. Ik weet niet waar ik heen moet schieten eigenlijk om fatsoenlijk te komen waar ik wil komen. Maar ik ben er wel bijna. Hoppa. Ga jij via blaadje naar blaadje?
dekken voor. Nou zeg, 11 strokes. Ja, ik dacht uiteindelijk, ik zit hier beneden, dus ik vlieg gewoon naar beneden. Dit wordt een 2-1 voor Simon, boys en girls. Dat denk ik ook. Maar niks staat vast. Je kan nog heel veel geluk hebben en ik kan het heel erg verpesten. Daar gaan we. Dat zijn die black holes irritant. Black hole shaming? Ja, dat is het. Waar moet ik zijn? Oh, jij bent er gewoon bijna. Jij bent er net zo bijna als ik. Ik word... Wauw. Nou, het kost mij geen slag. Dus nee, niet... ik wil net zeggen, en je komt niet heel veel verder weg. Zo close. Nee! Dit is zo zonde. Ik verneukte mijn laatste slag. Dat is pijnlijk. Ik wou je nog een keer wegketsen, maar het is niet gelukt. Oh, blijf. Ja, deze heb je. Lek, Simon. Focus. Ik wil ook van die leuke particles. Ja. Ik heb me wel een hele euro gekost. Een hele euro? Cent. YOLO, ik ga niet kijken wat hier is. Laat maar, ik heb moeten kijken wat er is. Gravity. Ik leef nog. Oh, die kunnen hier goed opliggen, denk ik. Dit is een hele rare baan. Dit is te futuristisch voor mij. En ik lig deze keer wel in het verkeerde water. Is het ook het verkeerde water? Oh, ja. Dat mocht dus blijkbaar niet. Oh, ja, dat was ook een verkeerd water. Ja. Hoe kom ik dan in het goede water? Soms moet je springen, merk ik nu. Oh, je moet zelf springen. Maar ik weet niet als een bepaald pad water... Als ik dat had geweten, jongen. Is dat een bepaald pad water beter dan de rest? Ja, dat vraag ik me dus ook af. Zeer waarschijnlijk, ja. Je moet hier een manier, denk ik. Ja, hier moest ik springen. Godverdomme. Zat je achter me? Of heb je hem al gehaald? Ja, nog niet. Ik wou je de kant buiken, alleen dit duurt me te lang. Ik heb hem in 9. Dus... Nou. X. Dus je wou hem omweg volgens mij. Ja, ik moet hier zo springen. Je bent te laat. Tijd is voorbij. Wat een kutspel. Oh, er is tijd! Ja, ik kom ook later achter, maar deze hol duurt best lang, want anders dan heb je natuurlijk wel het ook al 5 minuten duurt. Hè? Hey Milan. Yo. Je ligt een beetje in het pad. Ik zal uit het pad gaan, ja. Moment. Nu. Simon. Ah, nee! Aangespeeld, een dikke. Oh, ja. Het is even die baan die je vaak moet doen om dat van te snappen, heb ik het idee. Dat klopt, ja. Hier heb jij dus weer voordeel uit. Daar komt het mee. Nee, ik heb deze nog niet eerder gedaan, Milan. Ik snap ook van het freak. De cam snap ik er dus niks van. Ik weet niet wat er gebeurt. Hoe lang is deze hol, man? Jezus.
ik weet niet waar ik moet zijn. Ik ook niet. Het is helemaal blind nu voor mij. Oh, ik snap het nu. Als ik gewoon voorbij het zwarte gat was geweest. Voor mij moet je gewoon op het goede platform in de buurt zijn. En dan kun je met de verhoging of zo. Ik snap er niks van. Wat was dit? Deze kan je in ieder geval niet horen man halen. Dat lijkt me ook niet. Wel, hole in 11. Ik kom niet voorbij het zwarte gat, oké. Nee, je moet dus zo'n jumpje gebruiken om op een platform te komen, in plaats van dat je die platte moet gebruiken. Ah, ja, ja. Hey, see man. Milaning man. Kut. Ik ga wel steeds te snel gesaboteerd worden. Hey. Ja, dat kost jou een punt, maar. Godver. Dit is een familie... Simon, dit is een familie-friendly... Ik ben hypocriet, laat me. Dat is wat gaf, niet leuk. Net, ik heb... Tuurlijk ertussen, wat een onzin! Wat is dit voor een zwak zwaartekrachtveld? Got him! Jij hebt hem ook. Jij hebt hem. Net niet. Het is echt heel grappig geweest als je hem niet gehaald had. Nou, had jij leuk gevonden, hè? Nou, had ik leuk gevonden. Simon staat 2-1 voor! Gefeliciteerd, Simon. Ik ben trots op je. Laten we er nog één doen. Lijkt me een goed plan. Mag jij een mooie baan uitkiezen? Dit is best wel close. Dit was helemaal niet close, lul niet. Pirate Cove. Pirate Cove. Interessant. Ja. Oeh, die ziet er leuk uit. Ja. Dat zal die vast niet zijn, maar... Jawel, deze is leuk. Na 3 banen heb ik gezegd dat het een kutspel was. Ja. Te hard, kut. Ja, ik ook. Ik had deze nog geoefend toen je een keer live was. Te zacht. Ik vind het nog niet meer leuk. Niet naar 3 banen, nee, naar 2 slagen. Weinig uit. Net kon ik ook herstellen toen ik achter stond. Toen stond ik dat jij uiteindelijk... Nou, deze ronde is ook af. Het staat 2-2. Nee. Nee. Nou, een beetje zacht wel. Easy, man. Hey. Newman. Meer monteuring. Stop met rollen, stop met... Oh, god. Een rol eraf. Pieter, mag ik een Milan godverdomme counter? Oh, god. En ook een Simon godverdomme counter. Kunnen we niet gewoon een gezamenlijke godverdomme counter hebben? Dat lijkt me leuk. Het is te hard. Pijnlijk. Deze is heel nice, Simon, dat deze er in één keer zo in ging. Ja. Toch denk ik in lang mogen. Tja. Ik weet hoe het net ging toen ik voor stond. Ja. De makkelijke holes zijn voor mij gemaakt. Dat dacht ik. Kut. Nee, oh, helemaal terug. Pijn. Kut. Dat ik hem niet haalde, was het probleem niet. Maar dat ik terug werd gezet, dat voel ik wel. Ik ben zo erg aan het throwen nu. Ja, ik ook dus.
Oh, ja, dit is baan 3, hè? Oh ja, dan kan ik zeggen dat het een kutspel is. Ja, ja, nu mag het. Wauw, dat wist ik niet dat dat kon. Oh, wat kut. Dat deed je. Ja, ik dacht ik gebruik die andere tandwiel wel om verder te komen. Slecht idee. Ja, nou, ik ben voorbij. Hey, het is jouw keer. Dit was geen goede strategie. Oh nee, stop. Oh, pixel perfect. Wauw, dat je zo wil winnen. Het skills heb. Ah, oh, jij niet. Nee! Ik zat er net niet tegen. Net niet. Ja, ik deed wel 10 slagen over, dus. Kijk, dat is netjes. Ja, maar ik mag niet verder, want al mijn dingen zijn op. Dat is 14 slagen, dat is kut. Ja, ja, dan krijg je weer 2 krachtpunten natuurlijk. Anders had je hem. Ja. Dat is niet zo erg geweest. Waarom zijn er 2 vlaggen? Waar staat een vis? Ik. Stop! Hij stopt er niet. Deze is heel ziek. Deze was heel ziek. Maar 2 vlaggen vind ik niet eerlijk. Dan moet je video maar kijken. Dan kan ik zien hoe ziek het is. Nee. Extra slag. Ja. Begon al slecht. Ik raakte de vis. Kijk, alleen dat er 2 holes zijn. Dit of 2 gaten. Ja, ik was net bij het randje. Dus. Hoe doen we deze? Ah, dat was helemaal geen goed idee. Ik heb echt niet goed gericht waar ik moest richten. Oh, jij ligt wel mooi voor. Oh, je bent zo'n lul de behanger. Niet te geloven. Het kost mij met extra slag, hè? Tik me er maar in. Ah, dat is lullig. Je hebt een mas wat een scheef hol was, anders moest ik je wel even tikken. Nou, dat vond ik je gewoon een set kunt besparen. Deze is lastiger dan je denkt. Jo, jij hebt er niet zoveel moeite mee. Hoppa, birdie. Je moet een hoek goed hebben of je moet net zacht moeten slaan. Hier verdien ik punten. Nou, verdien ik juist geen punten. Jij daarentegen. Oh. 3. Nummer 4. Hoppa, slag nummer 4. Het valt mee. De schade is beperkt gebleven. Nou. Ik sta wel eerst niet. Dat klopt. 3-1. Maar dan gun ik jou. Ik gun het mezelf ook. Snap ik. 3-1 gewonnen. Oh, dat lijkt me wel wat. Nou, maar dat lijkt me helemaal niks. Kijk eens, wat een wild play dit. Jij ook niet? Nee, nou, niet 100. 2. Jij ook, hè? Het is gewoon net zo goed voor jou, dan maakt het niks uit. Dan kan het. Dan kan ik mee lezen. Huh? Yeah! Dat was niet eens... Oké, ik heb het voor mezelf ook even. Dat is jammer. Het is dat ik niet mijn slag op om het nog erger te maken. Ik dacht, ga je me saboteren of niet? Ja, ik zat eraan te denken, maar nee.
Zonde dat ik deze een beetje verneukt heb. Want... Zonde dat ik hem verneukt heb. Oeh, die had veel harder gemoeten, zie ik nu. Ah, dat maakt niet zoveel uit. Deze had veel harder moeten voor mij. Dat maakt wel heel veel uit. Wauw, hij wel hoor. Je had wel aan de kant kunnen drukken. Had gekund. Kijk, zo doen we het graag. Zo zien we het graag. Ik vind deze wel veel leuker dan die we net deden. Ja, klopt. Deze is nog iets voorspelbaarder. Mm-hmm. Kut. Waarom dacht ik het is een goed idee om tegen dat hoekje aan te gaan aan het begin? Dat weet ik niet. Aangezien dat het zeker niet was. Hoort hem gooien met zijn controller of zo. Met zijn muis? Muis. Dat deed pijn. Kan nog. Nevermind, nope. Net niet. Inlopen, want deze zit er ook. Jawel, die zit er ook. Zeker wel. Maar jij hebt wel zeker 3 gedaan. Ja. Ja. Gelijkspel! Nou. Krak! Vingertjes even kraken en dan komt het goed. Deze ziet er wel wat spannender uit. Oh! Wonbam. Nee, dat niet. Waarom zijn er nou weer 2 holes? Als je niet kan kiezen. Oh, Simon. Oei. Dit is de lead is gepakt, boys. Kom wel. Komt wel goed. Gewoon Pieter aan het einde van het seizoen gaat opzoeken hoeveel slaag iedereen heeft gedaan. Nee. hoe gaan we deze nou weer doen dan? Ik weet het wel. Oh. Huh? Ja, ik weet ook niet hoe het moet. Maar ik ben er wel. Wauw, hij wel. Oh, ik ook. Kabooming. Kut. Ik weet alleen niet waar de hol is. Ik wel, maar ik rolde helemaal weer naar beneden toe. Oh, daar is de hol. Ja, voor mij, je kunt via boven gaan namelijk, als je geluk hebt. Hoe blijft er liggen? Nee. Ja, nee, ik was net ook helemaal teruggerold naar beneden weer. Dus. En je hebt hem eens sneller gedaan. Oh, dit is me te close. Dit was niet hoe die moest. Ik heb hem pas verpest. Nee, jij kwam er nog net op toch, of niet? Nee. Jawel. Nee. Ik had deze gewoon gelijk veilig moeten doen. Is er een veilig? Nee. Nee. Stop. Ik haat het spel enorm. Jouw bureau ook? Ja. Kut. Oh ja, ja, ja. Nee, ik rol weer terug. Lekker voor je. Wow, wat een haat. Lekker voor je. Ik ben echt benieuwd. Oeps. Ja. Dit is het moment om in te lopen. Ja. Dit is het moment om in te lopen. Als je het nu gewoon goed pest. Ja. Zoals dit? Ja, dit zien we leuk. Dit zien we graag. Dit is mijn kanaal. Dit iets minder. Is dat het gelijk? Ja. Allebei een stack. De laatste 5 holes. Daar gaat het om. Ik heb het gelijk alweer verpest zoals altijd.
Daar houden we van. Deze is vast wat precies op een of andere manier, maar ik ga het eens proberen. Dankjewel, Milan. Oh, ik redde jou echt van de afgrond. Nee, ik ben overheen gepoest net. Huh? Wow, ik werd... Huh? Nou, dit moet je terugkijken. Ik was er gewoon en opeens werd ik teruggeteleport. Skill issue. Nee, oh! dit was echt geen skill issue. Je kan alles zeggen, maar dit was geen skill issue. Ik ben ook teruggeteleport, dat was het. Ik heb vaak met deze hoogstrukkel, ik heb vaak gespeeld deze map. Ik haat deze echt intens. Het ligt nu pas kut voor. Nee. Oh, nee. En nu als je iets doorrolt weer? Oh nee, deze haal je wel. Ja. Veel te vaak. 9 strokes, echt. Nice. Oh. Dat valt nog mee. Het is de overzichtsvader. Ik had hem veel sneller moeten hebben, alleen toen werd ik dus eruit geteleport. Ja. Nou, je moet maar eens terugkijken, Simon, wat er gebeurde. Ben je zo desperate confused dat ik dat moet kijken? Ook dat. Oh, hier zit geen reling. Dat klopt. Dat moet je risico nemen. Ah, oh, ik hoopte dat je hem erin zou tikken. Ik heb hem op ingetikt. Dat voor mezelf. Het jammer dit. Oef! Had je hem zo snel? Ja. Nou, het had hem 2 keer gekund. Als ik iets had verpest. Je gaat ongeveer van dezelfde strategie als mij steeds. Dat vind ik mooi. Ja, dat is waarschijnlijk de beste strategie. Ja. Als wij er zelf aan denken dat we dat moeten doen. Ja. Nou, birdie. 2 keer. Nou, dan ga jij hem in je broekzak steken, denk ik, Simon. Ja. Twee keer vind ik wel knap. Is bovenop gelanceerd en daarna in het gaatje. Ah, lekker Milan. Ja. Met de andere kant op, hè? Choke hem helemaal. Helemaal zenuwachtig. Als hij nog met het randje erbuiten had gelegen. Dan sta ik 4 punten in verschil zo. 5 punten in verschil. Nee, 4. Ja, heb je nog 2 holes. Ja. En jij kent de holes dus. Nee, dat niet. Hoezo weet je gelijk het goede gat? Oh, dit is puur gok. Jij wist hier dus wel het goede gat. Ja, maar ik ben niet via dat gat gegaan. That seems kind of sus, though. Nee, ik zit uit. Dit was gewoon echt een kut gat. Hoezo zou dit het goede gat zijn? Dit is alles behalve het goede gat. Daar heb ik het andere map van. Ja, gefeliciteerd. Ik dacht dat... Oh nee, het is net niet de goede. Nee, het gelijk. Zijn ze bijna op een andere map met al je kracht? Andere baan? Oh. Hoe voelt het? Kut. Ja, ik zie niks. Ik kan niet voor me kijken. Ik kon niet voor me kijken. Moet ik even een hintje geven? Oh. Met minder kracht gebruiken? Ja, maar dat deed ik net en toen haalde hij het niet. Kijk. Hey. Iets meer naar rechts gaan richten. Kijk. Netjes. Het heeft me maar 10 slagen gekost. Dat je zo wil winnen, dat is gewoon heel triest. Nee. In theorie kan je het nog, Milan. Ja, dan moet jij wel heel erg choken en dan moet ik hem heel snel hebben. Dit is de enige baan waar het niet goed is om in het midden te liggen. Hey, lul. Als ik hem nu in één keer heb, dan ga ik zo hard lachen. Oh, dat zou ik weer wat gaan lachen. Ah, het moet kunnen.
helaas. Nou, flikker een end op, jongen, Kees. Nou, jij zit nog op de map waarschijnlijk. Ik heb mezelf meer gesaboteerd met deze. Zoals het hoort. Je probeerde mij weer te raken, hè? Nee, deze keer niet. En ik... stijf mezelf eraf. Milan? Dit is sabotage, dat kan niet. Dat vind ik oneerlijk. Salty. Oh, oeps. Ik ga hem halen. Kan het. Net niet. Ik niet. Ik had het niet. Ik zat er zo dichtbij. Het is ook heel lastig in te schatten wat je slaat. Kut. Mag ik nog een keer? Niet was al lang. Oh, top. Niet helemaal. Goed! Is dat 3-1 voor Simon? Ja. Ik ben trots op je. Ik wil ook trots op mezelf, maar hoe voelt het nou voor jou? Wat gaat er door je heen? Pijnlijk, zeker omdat ik parels van tevoren nog kans had en toen ging het allemaal verkeerd. Wat ga je voor de volgende video doen? Helemaal niks. Hoop op het beste. Bedankt voor het kijken. Spelen. En tot de volgende. Tot de volgende keer. Adios, amigos.